Oh, sorry poepies. Even er langs. Ik kom eraan. Bedankt, slakkenman. 3 zakken slakkenvoer, 4 zakken slakkenbakvulling. Bedankt, slakkenman. Niets te danken. Oké, dan jullie eens even rustig. Jullie krijgen allemaal te eten. Donnie, blijf uit die bak van Walter. Opgelas, wat ben je aan het doen? Cheryl en Henry, niet vechten. Daar sausen klennen dat de broek en mijn hoofd glad helemaal. Daar moet ik echt even iets aan doen. Waarom neem je geen bestellingen op van al die goede mensen? Dat wil ik wel, maar het heeft geen zin. Er is niemand om het klaar te maken. Wat? Waar is SpongeBob? Wacht even, geen idee. Dan moet jij het werk van SpongeBob ook doen. Dat kan ik toch niet? Natuurlijk wel. Elke lapswans kan dat toch. Dus aan het werk. Ik ga eerst op zoek naar SpongeBob. Zeg iets van. Oké, zegt u het maar. Wat zal het zijn? Oh, neem me niet kwalijk, mijn schoonheid. Misschien sta ik bij de verkeerde deur, maar ik moet zeggen, het stelt zeker niet teleur. Ik ben op zoek naar mijn oude maatje SpongeBob. En, hi meneer Krabs. SpongeBob? Ben jij dat, jongen? Waarom ben jij niet op je werk? En waarom ben jij verkleed als een oogverblindende Zuiderzeese hoelameid? Het spijt me, meneer Krabs, maar ik heb het zo druk met het verzorgen van die slakken. Ik probeer morgen weer te komen. Proberen? Luister goed, mijn jongen. Jij gaat het meer dan proberen. Jij... Het zit, slaat elektrische Ronnie met rust. Meneer Buster, gaan we die plank af. Niks nodig vandaag, dank u. Dag, meneer Krabs.